Dit is bedrijventerrein West bij Koorstertille. Dit stuk groen wordt door de gemeente Achtkarspelen verkocht voor de bouw van een grote biovergister. Het dorp Koorstertille vindt dit geen goed plan. Ik ben netje duurzame-energie, ik ben netje een biovergister, maar het wel op een locatie waar het veilig is. Je vindt deze locatie net veilig? Nee, ieder mens die het redelijk verstaan had en die had de tekeningen zien en die had de locaties zien. Nou ja, die zei, dat ken je net, dat mag je net willen. Het bedrijf Universal Energy Solutions is bekend met de bezwieren in het dorp in de biovergister. En is daarom reden om alternatieve locaties te onderzoeken. De groen die wordt kocht. En in principe willen we daar bouwen. Alleen wij staan Iepen voor een gesprek met de gemeente om de zaak inderdaad 400 meter te verplaatsen richting het westen. Nou, het gaat natuurlijk om stanken, lood en dat soort zaken. Dus ze willen dat het liefst verderop hebben. En daar willen wij wel een mooi werkje, maar dat kost natuurlijk geld. En daar moeten we toe eens worden. De alternatieve locatie die wij zoeken, dat is een eerste opdracht voor de ondernemer. Om te zien van, kan hij nog een alternatieve locatie vinden? En als dat zo is, dan zullen wij hem daarbij helpen om dat in het bestemmingsplan in te passen. Dus dat is onze rol in dit verhaal. Maar de verantwoordelijkheid ligt bij de ondernemer. Oer op zijn lijst een jelle hier maar duidelijk wijzen of er wel of net een alternatief plak is voor de biovergister. Als dat plak net voeren wordt, is de kans groot dat die biovergister gewoon onder de westkern komt, dicht bij Koorstertille.